Ik heb hier een vinger. Die wijst in dit geval naar mij toe, ondersteboven. Nu doe ik hem in een diahoudertje. En dan valt op dat hij van me afwijst en rechtop staat. Dus het beeld wordt ondersteboven en links en rechts wordt verwisseld. Nou, wat heb ik hier allemaal? Ik heb een lichtkastje, een dia, een bolle lens en een scherm. En de afstand van het voorwerp tot het midden van de lens heet de voorwerpsafstand. Dus in dit geval van dia tot voorwerp. De afstand van je beeld tot je lens heet je beeldafstand. Als we die nou opmeten, de voorwerpsafstand en de beeldafstand, dan kunnen we de brandpuntsafstand met de lenzenformule uitrekenen. Eens kijken wat er nou gebeurt als de voorwerpsafstand groter wordt. Ik schuif de lens een beetje naar voren. En dan wordt de voorwerpsafstand, de afstand tussen de dia en de lens, groter. Het beeld is niet meer scherp. Eens kijken wat ik met dat beeld moet doen. Als ik hem naar achter schuif, wordt hij nog minder scherp. Dan moet hij naar voren. Dus als mijn voorwerpsafstand groter wordt, wordt mijn beeldafstand kleiner. Maar de brandpuntsafstand, als je die uitrekent, zal altijd hetzelfde worden. Hetzelfde blijven. Want die zegt namelijk iets over die bolling van de lens. Als de brandpuntsafstand 100 mm is, oftewel 10 cm, wil dat zeggen dat evenwijdig licht dat hier opvalt, na 10 cm bij elkaar komt in een brandpunt. En die brandpuntsafstand van deze lens is altijd hetzelfde. Die van je oog kan veranderen door bijvoorbeeld dichtbij te kijken. Dan wordt je ooglens wat boller. Of ver weg, dan wordt je ooglens wat platter. Dus met de lenzenformule kun je de brandpuntsafstand bepalen van deze lens. Nou, hier een eenvoudige tekening. Je ziet de lens, de bolle lens. Hier staat die vinger, zeg maar. Ik heb hem even recht opgetekend. En het beeld kwam op het scherm, in dit geval ondersteboven. Die V is de voorwerpsafstand. En daar nemen we dadelijk 15 centimeter. Die had ik gemeten. En die B die was in één geval 30 centimeter. Dus V is de voorwerpsafstand. Daar had ik dus gemeten een afstand van 15 centimeter. En B is de beeldafstand. Had ik 30 centimeter gemeten. Als ik nu de F wil uitrekenen, dan maak ik gebruik van de lenzenformule. En die luidt 1 gedeeld door F is 1 gedeeld door V plus 1 gedeeld door B. Nou, dan gaan we die invullen. 1 gedeeld door F is 1 gedeeld door V. Nou, er staat allebei centimeters, samen mag dat. Je hoeft er geen meters van te maken als het maar allebei hetzelfde is. 1 gedeeld door F is 1 gedeeld door 15 plus 1 gedeeld door 30. Dan kun je zeggen, dat is 2 dertigste plus 1 dertigste is 3 dertigste. Maar lukt breuken maken niet zo goed, dan pak je je rekenapparaat en dan toets je in 1 gedeeld door 15 is plus 1 gedeeld door 30 is 0,1. 0,1, dus dit is 0,1. Maar dat hoef ik helemaal niet te weten. F wil ik weten, niet 1 gedeeld door F. Nou, 1 gedeeld door iets is 0,1. Dat moet 10 zijn, hè? Hoe kom je nou aan 10? Als je op je x-1 toetsje duwt op je rekenapparaat, dat hoef je niet erbij te schrijven, maar duw je daarop en die zit hier linksboven, dan doet die 1 gedeeld door het getalletje, 1 gedeeld door 0,1, en dan komt er 10 uit. Dus F is 10 centimeter. De brandpuntsafstand van die lens is 10 centimeter. Nou, moet je beeld tekenen, dan laat ik ook nog even zien hoe dat kan.